toppunt van lente, een toppunt van lente, vind ik altijd is als ze... Goeiedag! Is als ze een vogelhuisje in de hoofdjes ophangen. Ziet geen de meneer van de vogelhuisjes? Helaas, die is er niet. Oh. Ook een goeie hoor. En wie ziet geen dan? Ik ben de zoon inderdaad. Ah, je ziet de zoon. Ja, hobby van de pap. Dit is de hobby van Waar is pap dan? Dat is wat hobby ergens anders. Dat is allemaal klussen. Oké. Misschien wel mijn zus lief of zo. Oh, die zus. Ja. Maar dit gebroek steeds ruimte dan misschien ook een te hobby. Ja, ik heb er nog een hobbyruimte achterin. Maar wie woont hier nou? Die vader? Mijn ouders, ja. Oké. Ja. En wat bestekent klussen dan? Ik doe een elektronica. Oh, dat is een ganz andere tak van sport. Exact. Hé, maar wat leuk die, want ik zie door nog een tekening. Dat is van mijn nichtje inderdaad. Al van die zus. Ja, precies. Dat had één klein dochtertje. En deze? Zeker ook van hetzelfde nichtje. Ja, exact. Oké. Maar de gast zelf geen kinger? Nee, helemaal niks. Daar is nog niks. Helemaal niks. Ook geen vrouw? Helemaal alleen. Oké. Hey, en wat elektronica, wat ben je dan nou aan het... Toevallig gewoon een werkbank aan het maken voor op de zaak dadelijk. Een werk om op te zagen? Nee, op de zaak. Op de zaak? Want dadelijk verhuizen en het bedrijf moet nog werken. En dan nu werkbank aan het maken. En dat duidt ze op die vrije zaterdag? Ja. Ben je eigenlijk voor de baas bezig? Ja. Is ze dat betaald? Nee, dat niet. Oh, ook een beetje hobby hoor. Dus. Maar dan moest ze denk ik ook een goede baas hebben. Ik mag zeker niet klagen. Dus. Een hele goede baas. Ja, even zonder namen van bedrijven te nemen. Wat duidt ze dan precies? Ja, ik zit aan de reparaties van pedicuremotoren. Wauw. Ja. Wauw. Ja, ook maar toevallig ingerold hoor. Dus. Nee, maar ik wist niet eens dat het een baan was. Ja. Reparateur van pedicuremotoren. Ja. En behandelstoelen. En? Behandelstoelen en zo gaat allemaal. Oké. Ik wist gar niet dat pedicures dat die een motor hadden. Nou, Of die apparaten die ze gebruiken. Dat noemen ze een motor inderdaad. Oké. Is er al veel werk in? Je kunt dat met 2 man fulltime de week met gevuld. Dus. En waar komen die dingen vanaf dan? Er zijn heel veel pedicures. Die sturen dat denk dan op, het hele Nederland. En wij repareren die. En hoe ben je doorheen gerold? Ja, dat is eigenlijk via gezamenlijke kennis gegaan. Mocht met sport. De houdt toen zoiets van. Patrick is ook nog personeel, dus Ja. wil ze net eens een gesprek houden. Dus ja, praten kan altijd en Ja. zo ben je er eigenlijk ingerold. En hoe lang duurt ze dat nou al? Een dikke 2 jaar nu. En dat bevalt goed? Ja, mag zeker niet klagen. Een hele leuke baan. Dus, En dan zit je met z'n leuk tweeën... contact met klanten. Dus. Ja, met 2 maanden of de hele dag niks anders repareren. Contact met klanten, hè? Dat komt natuurlijk. Er komen er heel veel pedicures over de vloer bij, joh. Heel veel. Kijk. Ja, nee, het is me in één keer glas helder. Maar er is nog geen pedicure aan dik blijven hangen. Nee, dat nog niet. Oh, We weten van de toekomst. ja. Never know. Maar dit heeft ook een technische opleiding gedaan? Ja, elektronica, de MTS. En dan nog een opleiding voor radio-televisietechniek. Maar ja, daar werd niks meer in gerepareerd. Dus zodoende zoek zich het anders. Dan ben je in 2 jaar nog in het wit goed gezeten, maar dat is het niet. En ja, zo hij erin gerold. Zit er ook nog wel een beetje uitdaging in dat werk? Oh, zeker. Alles werd, ja, tot de motor, alles geeft, de micromotortjes, alles werd op elkaar gewoon kogelagertjes voor, alles werd gerepareerd. Was ik vroeger dan ook al, want die al best zoals ik vroeger me. 45. Oh, die had ik niet gegeven. Dankjewel. Ja. Was ik vroeger dan ook al een kind wat GRD solderen, dingetjes uit elkaar halen? Alles komt met elkaar. En dat is nog helemaal niet anders. Maar vertel, wat reizen ze vroeger uit elkaar bijvoorbeeld?
Echt alles, stereo-installatie, alle apparaten, zo van Lucries, wat kapot is. Dat gewoon al automatisch naar meegaan, maar van Misha kan dat nog wel get met. Oké. Wordt dat dan al gezegd. Ja. En ik maak er wel geen anders van of zo. Dan denk ik bij mezelf, Michel is het hè? Misha. Stijt bedik het hoes ook vol met allerlei elektronische fossielen, zoals bandrecorders. Nee, helemaal niks. Niet! Inbuizenversterker staat er maar. Dat is het dan ook. De rest is allemaal redelijk toch nog modern. Dus die Maar ik repareer wel van alles. Oké. Op verzoek van? Nee, eigenlijk. Kunnen eigenlijk allemaal vanzelf aanwaaien. Oké. Dus zelf dingen opmaken, bedenken, zelf printplaten maken. Alles wat net besteed maken. Bijvoorbeeld een alarmsysteem of zo? Ja, zo kunnen ze mij makkelijk zelf maken. Dat heb ik ook wel eens gedaan voor de vorige zaak hoe ik gewerkt heb. En we hadden het alarmsysteem al eens gemaakt. Is dat nou dan misschien wel het allerleukste? Was ze nou net zelf steeds dingen maken die niet bestonden? Precies. Zo'n versterker dat had bijvoorbeeld maar 4 optische ingangen, daar heb je er 7 nodig. Ja, dan maak ze er 7 van. Dan moest je me even uitleggen, wat is een optische versterker? Nee, een optische ingang, een glasvezelingang. Een optische ingang. Dan hebben ze verschillende geluidssignalen, vooral als 2 tulpstekkertjes, als ze links en rechts. Tegenwoordig hebben ze veel meer kanalen, een soort handgeluid. Dus, en dat gaat dan ook via 1 kabel. En het gaat tegenwoordig via licht. En dan meestal had zo'n versterker maar 3 of 4 ingangen. Nou, dat worden voor mij te weinig te hoes. Dus heb ik er meer van gemaakt. Kijk. Ja, nou ja, ik zou me kunnen voorstellen dat ze door ook een bedrijfje in Zuus kunnen beginnen. Zo ze kennen, maar daar liggen mijn interesses net. Het is gewoon een hobby. Okay. Weet je het nooit maar. Hey, maar die pap zit dus echt veel meer in... Hij had onder het bouwwereldje gezeten. Okay. En die is toen met pensioen gegaan en dat vond ik dat vreselijk. Dus daar is meteen voor werk gezocht. Daar had zich ook nog een baan gezocht, dus nog zijn 65. Dit jaar werd er 75 en hij werkt nog allemaal voor de baas. Dus, Wat leuk! En dit deed hij daar 's avonds nog op hier. Maar wat is dan die... wie noemt ze dat? De postpensioenbaan. Wat is dat geworden uiteindelijk? Ja, er zit nog ook wel gewoon in de bouwwereld. Er zitten gewoon hoe ze bouwen. Hij deed dat vooral met de begeleiding tegenwoordig. Maar lichamelijk wil het allemaal niet meer zo. Wie hij wil. Ja. Dus ja, het is meer het leiding geven en toch ja, met werken. Wat geet. En boven zijn kop werken, dat geet niet meer goed. Ja, dat er echt muiten met. Ja. De knieën zijn op. Maar het cupje werkt nog goed? Het cupje werkt nog allemaal goed. Dus. Oké. En die man? Ik heb er niet genoeg van. Ja, die is maar eigenlijk huisvrouw geweest. Sinds dat kinderen geboren zijn. Vroeger wel. En die zusje of zus? Zusje inderdaad. Zusje? Ja, 2 jaar jonger. Een dik jaar jonger. Oké. En dat heeft man altijd met veel plezier gedaan? Ja. Ze had wel eens het werken natuurlijk gemist. Vroeger had ze ook allemaal gewerkt bij de HEMA en allemaal dat soort zaakjes, kledingzaken. Maar dat, met kindjes wordt het toch gemakkelijker op douchen zijn, zo wie dat vroeger wordt. Tegenwoordig niet meer. Maar. En dan is pap gepensioneerd en dan pakken ze nog een baan erbij. Ja, dat kan niet stilzitten, dat vind ik dat vreselijk. Dat kan dat echt niet. Wat voor man wordt die van? Eigenlijk wordt hij blij dat er gewoon wel werken komt. Die is gewend om er alleen te zijn natuurlijk. Ja. En dan eens komt hij gaan fulltime toast te zitten, ja, daar werd ze ook gek van. Oké, dus nu is alles weer koekenij? Ja, zo bevult dat gewoon, beide partijen. Dus, ja. En daar hield zich ook allemaal bezig. Dus. Hey, en daar had ze het net over een gemeenschappelijke kennis die ervoor gezorgd heeft dat ze aan die huidige baan bent begonnen. Toen had je het over sporten. Ja, precies. Wat voor sport is dat? Of fitness, ja, een kerkrool, een sportschool. Ja, maar dat is nu even niks. Nee. Betekent dat ze niks thuis of best wel wat anders kon doen? Ja, ik fiets alleen nog eigenlijk. Maar voor de rest, naar het sporten zit een belangrijk puntje. Ja.
Maar dat komt eigenlijk wel weer. Komt er toch wel vanuit. Is dit het huis ook waar ze opgegroeid is? Ja. Vanaf de geboorte. Oké. Nou, ja, we komen net van de Rimburg af. Ja, dan zit ze zo in de bus. Ja. Lekker toch? Ja, maar ja, goed, Dick is van, ik was vroeger van alles uit elkaar aan het schroeven en in elkaar aan het schroeven. Maar zo ze ook wel eens in de bus? Ja, zeker. Nog altijd zelfs. Gewoon een vak wandelen. We hebben nog een hobby aan geocache. Dat is ook leuk om te doen. En die bouwen vooral nog zelf, dus Oh, wat leuk. is ook leuk. Is het nog steeds... Dat leeft nog steeds. Dus nou ja, het is een tijdje echt een hype geweest. Is dat leeft nog steeds gewoon. Ja, met corona had dat ook stilgelegen, want er mocht toch geen nieuwe caches uitgebracht worden. Mocht dat niet? Nee, dat ook niet. Luc, ja, die treffen zich dan toch wel ergens. En dat probeert men natuurlijk te voorkomen, wat men kan in deze tijd. Maar dat mag nu weer, dus. En wat is dan voor dich de grootste uitdaging bij het bouwen van een geocache? Dat op een zo origineel mogelijke plek... Het origineelste bedenken wat nog niet bestaat, wat verrassend is, dat de lui toch het moeten doen om de cache te kunnen bemachtigen. Dat is gewoon leuk om te doen. Ja. Gewoon andermans plezier. En voor mensen die niet weten wat een geocache is, kun je het heel kort samenvatten? Ja, dat kan eigenlijk met een GPS of tegenwoordig met een telefoon ook naar een bepaald coördinaat toe gaan. En dan vind je daadwerkelijk dan fysiek wat ze kunt vastpakken en er is een logboekje in, dat kan ze tekenen. Ja, dat is net wie leuk de eigenaar het maakt van de cache. Het kan een heel eenvoudig plastic doosje zijn tot een ganse bouwketen zijn vooral tegengekomen die ingericht is. Met allemaal leuke dingen en een hobbelpaard erin. En hoe ze dan opdrachten moest doen om een puzzeltje op te lossen. Nou heel leuk om te doen. En dat maakt wandelen extra leuker. Precies, en dan kunnen ze wel op plekken waar ze normaal nooit komt. Dat is het leuke eraan. Is het dan ook leuk om online terug te lezen dat mensen enorm veel plezier hebben gehad van een geocache die gebouwd is? Ja, ik krijg altijd een e-mailtje dan automatisch als die een geocache gevangen is. En dan schrijft er nu hele leuke berichtjes soms van origineel en hartstikke leuk.